Goedenavond, dit is het wekelijkse nieuws van TV Slingeland. Traditiegetrouw werden op de dag voor Koningsdag weer de lintjes uitgereikt. In Winterswijk werden 4 personen koninklijk onderscheiden. En bijzonder was dat dit keer ook een echtpaar een lintje kreeg. Zowel de heer Goorhuis als mevrouw Goorhuis-Wijmans werden benoemd tot lid in de Orde van Oranje-Nassau. Voor onder andere hun inzet tot behoud van het cultuurhistorisch erfgoed in Winterswijk. Fysiotherapeut Ronald de Rooij werd onderscheiden vanwege zijn verdiensten voor atletiekvereniging Argeus, waarvan hij de grondlegger was. En de 4e gedecoreerde was Olette van der Werf en zij zet zich al 36 jaar in voor dieren en het dierenwelzijn. Burgemeester Van Beem reikte vrijdag 25 april de lintjes uit in Hotel Frerikshof, waarbij hij alle gedecoreerden uitvoerig toesprak. TV Slingeland was erbij aanwezig en sprak na afloop van de plechtigheid met Olette van der Werf. En die hele reportage kunt u zien in Uitgelicht. Winterswijk heeft er weer een restaurant bij. In de Bossensteeg opende Mirte Sikkink restaurant Bijzonder Gewoon. En de officiële opening werd vrijdag 25 april verricht door burgemeester Thijs van Beem. In restaurant Bijzonder Gewoon werken mensen met een beperking in de bediening. Verslaggever Nico Timmer ging de dag na de opening een kijkje nemen en sprak met de eigenaresse. 14 dagen geleden was ik hier en toen was het nog een puinhoop. Nu is het Bijzonder Gewoon. Van waar die naam, Mirte? Ja, Bijzonder Gewoon. Nou ja, wij werken samen met de doelgroep natuurlijk, mensen met een verstandelijke beperking. En ja, ik ben eigenlijk van mening dat deze mensen heel gewoon zijn. En ook eigenlijk een tikkeltje bijzonder. Dus ja, Bijzonder Gewoon. En je hebt ook de mensen uit de doelgroep ook hier aan het werk dan? Ja, inderdaad. De komende weken gaan we eerst nog kijken of het het gaat opstarten, het wordt groter. Er komen steeds meer aanmeldingen ook vanuit deze doelgroep. En ze zijn inderdaad nu al aan het werk. Stephanie is nu al aan het werk, dus ja. Van waar jouw interesse in? Nou, ik heb zelf altijd gewerkt in de horeca en daarnaast ook in de zorg. En ik heb eigenlijk al jaren dit idee en ik wilde heel graag dit combineren. Elders in het land zie je het al heel veel en is het eigenlijk heel gewoon. En ik vond eigenlijk dat Winterswijk het ook verdiende en zodoende eigenlijk. En toen heb je dit mooie pand uitgezocht. Ja, inderdaad. Ja, dat is echt wel echt. Ja, daar ben ik enorm trots op en heel erg veel geluk mee. Ik kwam via de eigenaar van dit pand tegen. Hè. Maakte ik kennis mee. En het leent zich perfect. Het versterkt eigenlijk het concept. Dus ik ben heel, heel, heel erg trots. Nu ben je gisteren geopend. Ja, de dag voor Koningsdag. En wat zijn de eerste reacties? Nou, ik zie heel veel blije gezichten, dus ik geloof dat het heel goed aanslaat. Mensen zijn heel enthousiast, zijn nieuwsgierig, willen natuurlijk even binnenkijken. Mensen zijn ook met name ook heel erg onder de indruk van het pandje, van de omgeving. Dus echt heel erg leuk. Nu, de mensen met een verstandelijke beperking, zeg je, hoeveel kun je hier dan aan het werk zetten? Nou, in eerste instantie heb ik nu 4 medewerkers en gaan we kijken. Ik moet zelf ook kijken hoe druk het wordt, hoe groot het animo is. En aan de hand daarvan ga ik een beetje inschalen hoeveel mensen ik per dag hier wil hebben rondlopen of hier gaan rondlopen. Maar dat is ook inderdaad echt uitproberen, want je kunt er ook niet te veel hebben staan. Ik vind het toch heel belangrijk dat de begeleiding ook gewoon goed is. Dus dat gaan we uitproberen. Maar ik verwacht in de loop van de tijd zeker wel een mannetje of 8 à 9 hier te hebben werken. En dan rouleren we natuurlijk, hè. En de beperking maakt in deze niet uit? Nou, in principe wil ik heel graag dat de mensen affiniteit hebben met de horeca. Dus echt zelf heel enthousiast zijn en het heel erg leuk lijken om hier te komen werken. Ik kijk absoluut niet naar mate van of intelligentie. Het moet echt gewoon, het moet klikken en het moet natuurlijk gewoon helemaal bij diegene ook passen. Dus het enthousiasme is voor mij heel belangrijk. En dan alleen in de bediening of ook in de keuken?
Allebei, gaan we kijken. Ja, ik heb zelfs vanmiddag komt er ook een dame komt helpen. En die vindt het heel erg leuk om ook in de keuken te helpen. Dus we gaan uitproberen. Ook in de afwaskeuken natuurlijk, hoort er ook bij. Moeten wij allemaal zelf natuurlijk ook doen. Dus helemaal goed. Dan gaan we nu even een kopje koffie nemen. Heel bijzonder een gewoon kopje koffie. En wensen je heel veel succes. Dankjewel. De twee aangehouden mannen, die afkomstig zijn uit Syrië en vorige week ruim 6 uur op het dak van het AZC hebben gezeten, omdat ze ontevreden waren over de snelheid van hun asielprocedure, worden overgeplaatst naar een ander AZC, aldus het COA. De mannen zouden te veel onrust hebben veroorzaakt om nog in Winterswijk te kunnen blijven. De twee asielzoekers dreigden van het dak te springen, waarop de politie de buurt afzette. En toen onderhandelingen niet hielpen, werd een arrestatieteam ingezet om de mannen naar beneden te halen. En vorige week zijn ze weer gehouden. De jaarlijkse galaavonden voor eindexamenkandidaten van het voortgezet onderwijs. En zij zorgden natuurlijk weer voor prachtige plaatjes, mooie auto's en sfeervolle kleding. De leerlingen die hadden de galaavonden bij de feestzalen Reuslink in de Brinkeurne en Nijenhuis in Winterswijk. Onze verslaggever Nico Timmer was aanwezig in beide zalen en maakte de volgende reportage.
Kinderthuiszorg Winterswijk organiseerde een jeugdmotocross in Halle. Onder het motto, vol gas voor zieke kids. En de opbrengst komt geheel ten goede aan de kinderthuiszorg. Willy Klein-Meulman was aanwezig bij deze motocross en maakte een reportage. En die kunt u zien in de rubriek Uitgelicht. Winterswijks Belang heeft zondagavond bekendgemaakt wie de twee wethouders van deze partij in het college van BRW worden. Na een uitgebreide wervings- en selectieprocedure heeft WB de keuze laten vallen op Rick Gommers en Wim Haalderink. Beide kandidaten hebben bewezen de beste achtergronden en competenties te hebben voor het vervullen van deze positie, aldus bestuur en selectiecommissie van WB. Rick Gommers heeft natuurlijk al ervaring als wethouder en hij krijgt nu de portefeuilles economie, ruimtelijke ontwikkeling in de kern, verkeer en vervoer, innovatie, duurzame energie, milieu, kunst, cultuur en erfgoed. Wim Haalderink wordt deeltijd wethouder voor 60%. En hij is verantwoordelijk voor de portefeuilles arbeidsparticipatie en inkomensvoorziening, basismobiliteit, en dat betekent doelgroepenvervoer, en sport. U kunt nu kijken naar een gesprek dat Jan Rietman had met de nieuwe deeltijdwethouder. Afgelopen weekend werden de kandidaten voor wethouderschap van Winterswijks Belang bekend. Eén daarvan kennen we al, Rick Gommers, die ook de afgelopen periode wethouder is geweest. Een andere is een nieuwe, althans een nieuw gezicht in de gemeenteraad voor Winterswijk, de heer Haalderink, Wim Haalderink. Meneer Haalderink, u bent de wethouder die de 0,6 positie gaat invullen. Ja. Als tenminste op 20 mei de raad u ook gaat installeren. Ja, dat is inderdaad nog de vraag. Ja. 0,6, dat betekent dat u er nog iets bij moet gaan doen? Nee, ik denk dat ik inderdaad mij toch wel volledig zal kunnen wijden aan het wethouderschap. En ik heb daarnaast nog wel een tijdje coaching en training gedaan, maar dat staat de laatste tijd al redelijk op een zwak pitje. Ik studeer daarnaast nog geschiedenis, maar ik hoop in juni, juli mijn masters te halen. Dus dan heb ik daarna in ieder geval alle tijd. U heeft op dit moment de bachelorgraad op zak? Ik heb mijn bachelorgraad op zak, ja. En dat is geschiedenis? En geschiedenis. Maar dan wel met een politieke tint, heb ik begrepen? Dat is nu op dit moment met een politieke tint. Ik kijk naar Iran en Saoedi-Arabië, ver van mijn bed. Maar ik heb natuurlijk de algemene geschiedenisopleiding gedaan. En ik heb vorig jaar mijn bachelorscriptie heb ik geschreven over de migratie vanuit de Achterhoek naar Amsterdam in de periode 1600-1800. Dus dat is dan wel weer heel lokaal. Dat is wel weer heel lokaal. Ja. Maar eerst lokaal, maar niet zozeer politiek. Vervolgens politiek, maar niet zozeer lokaal. Ja. En nu wordt u wethouder in de lokale politiek. Nu word ik wethouder in de lokale politiek. En dat is iets wat u altijd heeft geambieerd? Ik kan niet zeggen dat ik het altijd geambieerd heb, maar ik ben wel altijd heel erg betrokken geweest bij Winterswijk als plaats. En ik heb me in het verleden ook heel erg druk gemaakt met de Winterswijkse gemeenschap. Ik heb een aantal voorzitterschappen gedaan ben toch wel heel betrokken bij Winterswijk. En dit leek mij een uitstekende kans om mijn bijdrage te leveren aan het welzijn van Winterswijk. En volgens het profiel moet u HBO Plus opgeleid zijn? Dat klopt. U moet Winterswijker zijn of in een nabije omgeving wonen. Dat klopt ook. Ja. Wat economisch financieel inzicht hebben, hoewel die portefeuille vooral bij Gommers ligt. Ja. Dat is ook het geval. U heeft een achtergrond in de bankaire wereld. Klopt, helemaal. Maar u krijgt nu een portefeuille waar het met name gaat over, laten we zeggen, de participatiesamenleving. Ja. En dat is toch heel veel voorgeschreven werk vanuit Den Haag. Is dat aantrekkelijk? Dat is aantrekkelijk, want er moet natuurlijk lokaal wel het een en ander gebeuren. Ik moet er wel even bij zeggen dat ik op dit moment daar natuurlijk nog niet al te veel over kan zeggen. Want ik heb mij nog niet ingelezen in de portefeuille en ik weet ook nog niet wat de beleidsmogelijkheden voor een plaats en voor een wethouder zijn. Nee. Dus ik kan daar nog niet al te veel op zeggen. Nee, maar de omschrijving van de functie is arbeidsparticipatie en inkomensvoorziening. Ja. En inkomensvoorziening op lokaal niveau aan inkomenspolitiek doen kan eigenlijk niet, hè? Want dat vindt Den Haag nooit goed. Hoe kijkt u daar tegenaan? Er komt natuurlijk wel steeds meer naar de gemeentes toe, dus het zou maar zo kunnen zijn dat er wel meer ruimte komt voor lokale beleidsvorming. En er zijn natuurlijk wel een aantal dingen die wel lokaal kunnen gebeuren. Maar nogmaals, ik kom daar liever op een later stadium op terug. Dat begrijp ik. Dat lijkt me beter. U gaat straks in een college zitten met nog drie andere collega's, onder leiding van burgemeester Thijs van Beem. Ja. Vier wethouders in een tijd van bezuinigingen, die vraag is natuurlijk eerder gesteld. Aan mij nog niet.
Maar daarom stel ik hem nu. Wat vindt u daarvan? Er is een hele bewuste keuze gemaakt vanuit de situatie dat er de komende jaren veel meer werk op een gemeente af zullen komen. Niet alleen op de gemeente Winterswijk, maar op alle gemeentes. En dat is de insteek geweest om te kiezen voor toch een wat extra versterking van het college van BMW. Moet dat dan op bestuurlijk niveau of is uitvoeringsniveau niet eerder logisch? Dat lijkt me voor dit moment een vraag die ik niet ga beantwoorden. Goed. U begint daar, als het goed is, over een aantal weken aan. Ja. Wat zijn uw verwachtingen van het wethouderschap? Wat wilt u voor de Winterswijkse gemeenschap betekenen? Wat wil ik voor de Winterswijkse gemeenschap betekenen? Ik wil met name streven naar een leefbaarheid, een goede samenleving waar iedereen zijn plek kan vinden, waar iedereen gewaardeerd wordt op zijn eigen merites. En Winterswijk is een prachtige plaats. We hebben hier een dorp met voorzieningen, met een winkelbestand wat zeker in de omgeving zijn weerga niet kent. En eigenlijk alleen maar een opgaande lijn heeft. Dat is iets waar iedereen in Winterswijk profijt van heeft. Natuurlijk weet ik dat zeker wat betreft het winkelbestand heel veel te danken is aan onze oosterburen die hier met grote regelmaat naartoe komen. Waar uw voorman André van Eyckerk ook van heeft gezegd, daar moeten we heel vriendelijk voor zijn. Ja. En dat gaat u ook doen? U gaat voor de ik ben voor iedereen vriendelijk. Dat is, als u mijn geschiedenis nagaat in Winterswijk, dan denk ik dat de meeste mensen zullen zeggen, waar mogelijk is hij iedereen, voor iedereen vriendelijk. Is dit een klus voor één periode of ambieert u langere politiek afwezig te zijn? Ik vind dat op dit moment een moeilijke vraag. Ik bedoel, het is in ieder geval voor 4 jaar en ik ga me daarvoor met verve voor inzetten. Maar niemand is in staat om verder vooruit te kijken dan 4 jaar. Maar het is wel zo dat, zoals ik in het verleden ook bij de bank gewerkt heb, op het moment dat ik denk dat ik een nuttige bijdrage kan leveren, ook in de toekomst, dan zal ik daar zeker niet voor weglopen. Wat mij opviel in de portefeuilleverdeling, zoals die met de andere twee partijen in CDA en VVD is onderhandeld, is dat Winterswijks Belang in alle grote portefeuilles, om het maar populair te zeggen, een vinger in de pap heeft. Is dat bewust beleid geweest? Dat weet ik niet, want ik ben niet bij de coalitieonderhandelingen aanwezig geweest. Maar u krijgt dus wel uw bordje geworden? In overleg kan ik daar natuurlijk mee aan de slag, ja. Maar ik heb daar op dit moment, ik ben daar niet bij geweest, dus ik kan daar ook geen uitspraak over doen. Wat de achterliggende gedachte is geweest, of daar een speciale reden voor is, of dat daar bewust naar gestreefd is. Dat nee. Moet ik. Meneer Aaldering, ik heb u nog niet gefeliciteerd, en onder voorbehoud van goedkeuring op 20 mei. Gefeliciteerd met uw naam. Dank u wel. En tot zover het wekelijkse nieuws van TV Slingeland. Hierna volgt natuurlijk weer de sportrubriek. Maar ik wens u vast een fijne avond.